Majesteit, geachte aanwezigen, voor ons staan 1783 militairen en burgers. Deze mannen en vrouwen hebben met de 18.000 collega's die hun in de afgelopen jaren zijn voorgegaan, een solide basis gelegd voor de verdere ontwikkeling van Afghanistan. Deze mannen en vrouwen hebben zich ingezet voor onze vrede en veiligheid. Deze mannen en vrouwen hebben ons land gediend. En daarom zeg ik nu hier, Nederland, wees trots op je militairen. Zij verdienen ons applaus. Dat is toch wel een hele eer dat je van de koningin zo'n medaille krijgt. Dat is toch heel anders dan dat je het van een commandant krijgt, of een groepscommandant. Dat er toch behoorlijk veel aandacht aan is besteed. Aan de militair zelf. En waaronder de gewonden. Respect. Dank u wel. En mijn groetens. Burgermedewerkers zijn ook mee geweest, weet u. En gemilitariseerd werk is Proficiat en bedankt voor uw inzet en uw moed voor het vaderland betoond in den vreemde. Ja,